Ik zei Saniskes bij de presentatie van het programma een en al glundering bij die op gezicht. Dat is blied, hè? Ja, natuurlijk als dit uitvieren kist, dat ze slagen zodat we het in de kop hebben, maar dan is die glundering nog groter. Wij hebben het hele weekend hebben verlengd. Aan de achterkant gaan we wat langer terug. Met een wat uitgebreider slotconcert met Gerrit Breedler. En we beginnen wat jeder. De Rabobank die bestaat 100 jaar een belangrijke sponsor vanaf het begin van dit feest. Een echt betrokken sponsor in de regio. En daarmee organiseren we samen de Rabo Night op Toonsdionne 3 september. Op de Vredejoene ga je hem ook een tal artiesten uitnodigen. Waar ben dat? We beginnen de opening spectaculair dus met het Abnormaliteitsorkest samen met de totale band, de totale Havabra orkest. We hoopt ongeveer zo'n of 8 korpsen bij elkaar te krijgen om dit orkest te vormen. Maar daar zich 18 korpsen zich daarvoor op doen. Jim Bakkum wordt daarbij gestaan aan de 2 mooie zusters Elske en Femke de Wal. Heel leuk dat de bekendste, de iets minder bekende, mij neemt. Dus daar ben we wel heel groot op dat zij mij doet. En presentator en zanger Dionne, dat is Cyprian Bousema, afkomstig uit Dokkum. En heel leuk dat hij echt zien liet wat er volle meer kan, want het is een hele goede zanger. En dus hij is eigenlijk de admiraal dit hier. En er zitten een paar hele leuke verrassingen in die de komende weken bekendmaken worden. Wat is de vernijing ten opzichte van vorig jaar? Het grote podium wat maken is, dat wiel imposant verleden hier. En dat wordt nog groter, technisch nog beter en veiliger. Is natuurlijk ook een onderdeel wat we net omheen kennen. Maar het moet gewoon wel kloppen wat we toch een meisje aan die verantwoording die hebben. Het moet veilig en we kunnen eronder terug. Ja, het is inderdaad een heel bijzonder podium. Wij zijn door de stichting Admiraliteitsdagen binnen wij een aantal maanden waarom als hoofdsponsor zijn, ben wij benaderen om mij te denken in de ontwikkeling van een hoofdpodium en een complete constructie daarvoor. Nou, daar ben we natuurlijk weer voortdagen enthousiast over zijn. Nou, dan zie ik een aantal specialisten en partners om ons heen hier uit de regio die ons daarin assisteren kunnen. Nou, daar hebben we een aantal bedrijven hier in de buurt gevonden. Cupers Waterbouw die zwaar voor pontons. Enzel steelconstructies hier uit Dokkum bij die door de steelconstructies. En nog Restijgerbouw voor de stijgers. Van Kamer Tent, die maakt een complete vliegveld voor ons. En ik zetten die de tent zetten de deel. En ademarchitecten die zorgen ervoor dat er een heel mooi plaatsje bij betocht wordt om het complete ontwerp mooi samen te maken. We zijn natuurlijk op het water, dan ben je afhankelijk van pontons. We gaan natuurlijk om het stabiel te krijgen, maar we zwaaien dat we het goed stabiliseren kunnen. Het mooiste zou zijn om het op vaste grond te doen. Gewoon, de situatie midden in de binnenstad met alle historische kaders vreegt natuurlijk een aanpak ervoor. En daar hebben we zijn van we willen eigenlijk alleen voor de kaders, daar blijven we aan. We kunnen ze erop aansteunen. Alleen dat we zijn, daar willen we helemaal bij wij blijven. En we zwaaien ervoor dat we alles op pontons doen kennen om het stabiel te krijgen. En we zijn, als dat al hier op een waterlijn doet, dan blijft het toch nog wat tricky. Maar we zijn van, we bouwen bouwen we op. En dan laten we de pontons gewoon aanzinken dat we een volledig massief blok onder water krijgen. Ja, en het mooie en het unieke daarvan is, als het helemaal opgebouwd is, dat er ook nog zoveel ruimte op blijft. Dat eigenlijk de bootjes er nog zelfs onder de trof waren kennen. En die admiraliteitsweer die hij hem ook weer creëert op de Sneeuwne. Hoe zal dat wezen? Om 9 uur dan knallen we weer met een heel leuk jongensprogramma. Iets wat goed is, maar is net verhoren. Vangrail is er weer van verleden jaar. Stef de Campo. En die Excitements, een tropische verrassing vanuit Spanje. We vliegen speciaal voor de Admiraliteitsdagen in Dokkum. En MC Brainpower, een heel soort van u kennen ze nog wel. En dat is een hele leuke, bijzondere, gekke mix die het zoek daar van maakt. Een hele leuke jongen wordt het. Nou ja, nog 3 weken. Het zit al aardig op. Ben je hem er al klaar van? Wij weten nou dat we er dan klaar voor binnen. Let het zo zeggen. Er zijn nog uiteraard nog dingen die het gebeuren moeten. We gaan nog 3 weken puntjes hier en daar op i, maar het komt goed. En bij al die vrijwilligers moet het net mislukken kunnen? Daar ben we Jim en 250 vrijwilligers ben nodig. Dat kan echt net vaak genoeg zijn we.